Zaterdagavond, tijdens de nieuw opgezette Prinsenproclamatie, werd de nieuwe heerser van de Pilaars gepresenteerd. De vastelovensvereniging was slechts 20 minuten prinsloos. In de sneltreinvaart werd na het aftreden van Rob Arts, Jeroen Ewalds samen met zijn adjudanten Wilco Posma en Mark Wijs uitgeroepen tot het 75ste trio van Rooi. Ja, opwerken of vanavond, eigenlijk een complete ontlading. Ja, dat is eigenlijk onbeschrijfelijk. Mijn hartslag, en dat zit hij nou nog, dan zit hier. Maar wat een ontlading en wat een feest en wat een gave opzet. Ja, wij hebben eigenlijk, zoals ik in mijn speech ook al aangaf, in het geniep hebben wij alles moeten doen. En ja, dat is eigenlijk een beetje tegen onze natuur in, maar wij hebben het goed vol kunnen houden en volgens mij is het tot op het laatst van het moment is het een groot bewaard geheim gebleven en dat doet het goed. Mijn adje 1 is Wilco en mijn adje 2 Mark. En deze jongen die ken ik al van jongs af aan. We hebben heel veel samen mogen delen. Ontzettende mooie momenten, soms ook minder mooie momenten, maar altijd samen voor elkaar door het vuur gegaan. Waarvoor de een bijzonder seizoen begint, eindigt voor de ander een jaar vol hoogtepunten. Ja, het is gewoon in één woord een prachtig jaar geweest. Afgelopen week als je weer een klein beetje richting het aftreden gaat toewerken, dan denkt er weer echt na over wat je eigenlijk voor iets bijzonders hebt met mogen maken. Toen ze mij gevraagd hebben, voordat ze weg gingen zetten, first van de vereniging mee, Rob, realiseren we één ding, dan zien er al maar 73 veel gegaan. Jij bent de 74ste. En als je gaat over nadenken, denk je, ja, dat is echt uniek. En als je dan ziet hoe dat Venraad's Vastelovens publiek ons het verwermt en verwelkomt, dat is fantastisch. Dat is in één woord geweldig. Onvergetelijk mooi. Het gevoel van nou, het gevoel is dat wij terug kunnen kijken op een fantastisch jaar. Dit moment, vanmiddag ga ik niet even lastig. Het galgemaal hebben we gehad. Dan zitten we met de jongens van de Raad van 11 bij elkaar, met hun mechjes erbij. Het bestuur is er bij elkaar. En ja, die jongens die hebben ons ook op hand gedragen het afgelopen jaar. En daar ben ik even een beetje emotioneel geweest. En gelukkig is er vanavond niet meer gebeurd. Gewoon lekker met volle teugen niet nou. Ik heb dat, wat Jan Arts net al zei, het felbegeerde kiepske van de APK. Fantastisch. Ik vond ook super mooi natuurlijk. Zoveel mooie, kleine, grote, bijzondere momenten met ons, met de dames en met al het publiek. En dan dit jaar met Leon voor het eerst, en dat geweldig gedaan heeft. En er waren mij ook een achtspan, zeg maar, met zijn schollentour. Dat is al zo leuk. En bij bejaarden en op de hei bij de NLW-bal, zeg maar, was ook echt super leuk. En ja, daar zien zoveel mooie herinneringen. En dan is het geweldig om dat mee te maken dit jaar. Wat ik vorig jaar mee begonnen ben, om dat in het hart van de Vasteloven te vieren. En ook deze dag was weer speciaal. De dag begon bij het Galgemaal. En daar hebben we eigenlijk hele mooie intieme momenten gehad. Daar hebben we hele mooie woorden gekregen. En ik denk dat dat heel veel weg voor ons is. En dat is een intieme setting. En dat we hier uiteindelijk op het podium ook nog ons nummer mochten doen. En dan het laatste nummer die we nog gemaakt hebben speciaal. Ja, dat vonden we fantastisch om te doen. Daar hebben we echt van genoten. Kortom, jullie vriendschap die is nog mooier dan dat die ooit geweest is. Alleen maar beter geworden. Het was al prachtig en mooi en vast, maar het is alleen maar sterker geworden. Hij is verankerd en gaat niet meer los. Wij zullen voor altijd met z'n drieën trio 2019 blijven. Dat ook bij de Vastelovend de lach en de traan zeer nauw met elkaar verbonden zijn, werden Pilaars deze week realiteit. Drukke dagen vieren leven is af en toe moeilijk.
ook vanavond. En dan weet ik, dan kijkt er iemand op ons neer en ziet dat het goed is. Tel, we gaan nog missen. Kijk ook herder. Hoe moeilijk het ook voor velen was, werd er zaterdag ook vooruitgekeken. Zo was het voor burgemeester Wieners een bijzondere avond. De vers geïnstalleerde burgervader zag de persoon uitkomen aan wie hij binnen de eerste 2 maanden van zijn ambtstermijn de macht overdraagt. Ja, nou ik moet zeggen, ik ben er een beetje dubbel in. Kijk, we hebben natuurlijk de verantwoordelijkheid dragen voor 3 dagen over. En dat gaat dan naar Jeroen. En Jeroen is een brandweerman. Dit is een werktijd in Nijmegen en in Venray. En dat geeft ons wel een heel gerust gevoel natuurlijk. Dat iemand is er verstand van heeft en weet wie je met een brand moet omgaan. Tegelijkertijd zie ik dat Jeroen, daar zit hij vanavond de ganse zaal in vuur en vlam. Het is ongelooflijk wat hij hier presteert met zijn speech. De ganse zaal staat op zijn kop. Dus het is natuurlijk toch wel heel spannend wat ver voor de vastelovend dit jaar tegemoet gaan. En ik wil weer